Beste kijkers thuis, welkom bij Prijzenslag. De onverbiddelijke prijzenregen van RTL 4. Kom maar naar beneden en sla je slag. Irma van Isum. Kom naar beneden en sla je slag. Wil Huggers. En nu roepen we op Angelique van Asten. Kom maar naar beneden, Angelique, en sla je slag. En kom naar beneden en sla je slag, Corrie Ernest. Rob van Tongs, lang van leven en leden. U veel prachtige prijzen genonden. En de door u hooggeprezen presentator, de uiterst vriendelijke en onbetaalbare Hans Kazan. Zo, beste mensen thuis, hartelijk welkom. Ja, hopelijk verheugt u zich net zo op het komende half uurtje als wij hier allemaal in de prijzenslagstudio. De eerste vier kandidaten staan, zoals elke werkdag van de week, alweer helemaal gereed. En ik ga ze gelijk bij u introduceren. Laat maar eens even kijken naar die vrolijke en opgewekte gezichten van Irma, Wil, Angelique en Corrie. Welkom, alle vier. Nou, we gaan van start zoals jullie dat gewend zijn. En dat betekent dat je, zonder te overbieden, moet trachten te raden wat wij voor een bepaald artikel hebben neergeteld. De hoogbieden weet je is absoluut fout. Maar wie er het dichtst bij zit, neemt het biedartikel mee en doet mee aan het eerste spel. Tom, volgens mij hebben we iets heel bijzonders om mee te beginnen. Dat kun je wel zeggen, Hans. Want waarheen gaat biedspel nummer 1? Nou, die kandidaat die deze zomer de kinderen graag een groot plezier wil doen. Dat lukt zeer zeker met deze van gebruikte autobanden gemaakte papegaaitas. Waar ze maandenlang plezier aan zullen beleven. Dus een recycled product. Een deel van de opbrengst van deze papegaai gaat naar het Wereld Natuurfonds. Maar wat kost die in de winkel? Tja, wat kost nou deze papegaaitas? Irma, heb je enig idee? Nou, 39 gulden. 39 gulden. En Wil? 59. 59. Angelique? 45. 45. En Corrie? 79. 79 gulden. Nou, ik zal het jullie vertellen. Wij betaalden het bedrag van 95 gulden. En dan betekent Corrie dat jullie er niks bij zit. Leuk. Nou, de eerste prijs is al binnen. En Corrie, ik vind het ontzettend leuk dat je erbij bent, maar ik ben ook heel nieuwsgierig naar je. Vertel eens waar jij vandaan komt. Verstand beschat, ik ben met de vrouwenbeweging. Ik ben getrouwd, twee kinderen en oma van twee kleinkinderen. En mijn hobby's zijn fietsen, wandelen. Ja, dat is het zo wat. Ja, ik hoef jou niks meer te vragen, hè? Nee, dat is ook niet de bedoeling. Nee, je wil graag spelen. Nou, ik wil het proberen, hè? Nou, maar dat kan. Natuurlijk. We hebben speciaal voor iemand uit Stamperschat hebben we altijd hele mooie prijzen, hè, Tom? Jazeker, Hans. Bij Prijzenslag begint de zomer een maand eerder. De eerste Super Sandmobiel is de nieuwste ontwikkeling in bruiningsapparatuur. En kan zelfs met zijn tweetjes worden gebruikt vanwege zijn groot bruiningsoppervlak. Heeft zelfs een afstandsbediening, een geheugen en dagmemo's voor vier personen. Nou, dan heb je een lekker gezond kleurtje straks. Dat is fijn, hè? Nou, ja, nou moet je wel hoog-laag even tot een goed eind brengen. Je ziet hier 6 artikelen. En ik wil zo dadelijk van jou horen wat de 3 duurste artikelen zijn. Maar eerst, Tom, wil jij vast wel beschrijven wat hier allemaal staat uitgestald? Tuurlijk, Hans. Hoog-laag gaan we spelen. Aan jou iedere keer om mee te delen. Als antwoord op de vragen, hoort het bij de hoge of lage hoog-laag bedragen. Dit is de schaal. Hij is voor vis. Weet je wat daar de prijs van is? En een wijnkoeler op nummer 2. Misschien neem je wel de hoofdprijs mee. Met deze koeler blijft je wijn goed koud voor witte wijn echt het behoud. En we blijven nog even de sfeer van wijn, want zo'n druppelvanger is heel fijn om druppels wijn mee op te vangen. Wat zou je van dit ding dus verder moeten verlangen? En de magnetron kennen we allemaal, maar weten we ook iets van de magnetronschaal? Kun je goed in de magnetron neerzetten en jij moet weer op zijn prijs gaan letten. Dan nog 3 schalen om groente of aardappels in te doen. Ook hier gaat het weer om de hoge of lage poen. Dus komt direct weer de bekende vraag, is die te hoog of is die te laag? En champagneglazen tot besluit, en dan is mijn verhaal weer uit. Eigenlijk het einde van mijn betoog, horen de champagneglazen bij laag of horen ze bij hoog? Ja, dat is de grote vraag. En daar gaat Corrie op trachten te antwoorden. Wat zeg je? 3 lagen. Nee. De 3 hoge. Je moet de 3 duurste artikelen eruit halen. Waar begin je nou mee? Nou, die wijnkoeler. De wijnkoeler, deze. Nou, ik zal je laten zien wat die kost. De wijnkoeler kost in de winkel 9 gulden en 75 cent. Nou, dat zetten we hier neer. Gaan we kijken wat het daaropvolgende artikel is. Dus het duurste artikel dat nu nog hier beneden staat. De tronschaal.
De magnetronschaal, dat is deze. De magnetronschaal, nou ik heb geen flauw idee. Wij betaalden ervoor in de winkel 6,75 gulden. Ook dat zetten wij hierboven. Nou, dan moet je er nog één noemen. Het duurste dat nu nog beneden staat. Champagneglazen. De champagneglazen, roept zij. Nou gaan wij kijken wat die feestelijke champagneglazen kosten. Die kost in de winkel 8,75 gulden. Nou, dan gaan we kijken of je het goed hebt gedaan. En als je het goed hebt gedaan, en dat zijn de drie duurste artikelen, zijn de artikelen die nu beneden staan goedkoper dan jouw laagste bedrag. En jouw laagste bedrag was 6,75 gulden. Nou, we gaan zien of de rest inderdaad goedkoper is dan 6,75. Beginnen we even bij de visschaal. Daarvoor hebben wij neergeteld 4,75. Mooi! Ja, ja. Dat is goedkoper. En we gaan zien of ook de druppelvanger goedkoper is dan 6,75. En dat is volkomen juist. 2,75. En nou gaan we zien of je de hoofdprijs inderdaad in de wacht hebt gesleept, Corrie. En het zou natuurlijk leuk zijn, maar dan moeten deze saffierschalen goedkoper zijn dan 6,75. En ze kosten 3,25. Bingo! Heel mooi, Corrie. Alsjeblieft. Ik zie je zo nog een keer, hoor. Dank. Nou, maar dat ging even mooi zeg, ja. Een goed begin roepen we dan altijd maar weer, is het halve werk. Corrie haalt zo feilloos de drie duurste artikelen eruit. Maar daar moet je wel een beetje prijsbewust voor zijn. En natuurlijk, zo hoort het in een programma als dit, een beetje geluk hebben, hè Tom? Jazeker, als het ding wordt snel spel. Kom maar naar beneden en sla je slag, Abt Arts! Barat, ja. Hans, zo, je bent populair zeg, ben je aanhang? Ja, dat weet ik niet, maar dat nou, is wel duidelijk, ja. Ik hoor ze zo juichen. Ja. Wie zijn dat? Wat is dat voor een club? Dat is de Zwerse Vrijwillige Reddingsbrigade. De Reddingsbrigade. Ja. Nou, laten we hopen, Ad, dat ze jou dadelijk ook uit de moeilijkheden redden. Als jij als eerste een bod moet gaan uitbrengen, want dat is altijd moeilijk hoor. Daarna volgen trouwens Irma, Wil en Angelique. Dus laten we nou met z'n allen maar eens even naar Tom luisteren wat hij vertelt over het tweede beatartikel. Dan gaan we. Doe mee met beatspel nummer 2. En misschien ga je vanavond wel met Dolly Parton naar huis. Althans, met de schitterende Dolly Parton CD Wereldsterren. Met al haar mooiste en grootste hits. Voor elke Dolly Parton liefhebber echt een must. Maar wat zou deze Dolly Parton CD nu in de winkel kosten? Ja, het. Ga je het zelf beslissen of vraag je het aan de reddingsbrigade? Ik denk dat ik hulp nodig heb, hoor. Nou, vraag maar even. 39 gulden. 39 gulden, noteren we hoor. Irma. 40. 40 gulden. Wil. 42. 42. En Angelique. 45. 45 gulden. Nou, dan ben ik heel benieuwd, hoor. Hey, bonusprijs. Iemand heeft dus het juiste bedrag genoemd. Nou, we zijn benieuwd wat voor een bedrag. Wij betaalden voor de CD van Dolly Parton het bedrag van 39 gulden. Ad. Nou, nou, nou. Dat is inderdaad een club die je erbij kunt hebben. Dat denk ik, ja. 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 Ad, voordat we erover gaan praten, ga ik je eerst nog blijer maken dan je al bent. Want je hebt de CD van Dolly Parton. Hou je ervan? Ja, zeker hou ik ervan. Nou, maar dat komt goed uit. En dan hebben we nog een verrassing voor je, de bonusprijzen, Tom. Jazeker, Hans. Ad, je gaat met je gezin een lang weekend naar bungalow camping De Lange Bosch in het schitterende Beekbergen. Daar verblijft in een zeer comfortabele bungalow die echt van alle gemak is voorzien. De Lange Bosch beschikt over veel recreatiemogelijkheden, waaronder een overdekt en een openluchtzwembad. Zo'n lang weekend in Beekbergen betekent volop kwartier voor het hele gezin van Ad. Nou, leuk toch? Ja, heerlijk, fantastisch. He? Zal ik van genieten? Dat dacht ik. Zeg Ad, je had het net over de reddingsbrigade, maar ik heb het niet helemaal gevolgd. Wat voor een reddingsbrigade en wat doe jij erbij? De laatste zal ik eerst antwoorden. Ik ben de penningmeester van de reddingsbrigade. En dat zal ook een beetje te maken hebben dat ik een vrij grote aanhang heb. Yeah. En de reddingsbrigade die beweegt zich hoofdzakelijk dus op het zwemmen, het reddend zwemmen. En dat gaat in verschillende categorieën. Dus in de eerste plaats het elementaire zwemmen. En later krijgen we dat instructiezwemmen van de Landelijke Bond van de KNBRD. En dan kunnen we daar een heleboel brevetten en certificaten halen. Tot je uiteindelijk zover kunnen gaan. En dat doen wij dus ook opleiden voor instructeur. En zelfs dus het EHBO-gedeelte. En dat zit er dan ook nog eens een keer bij in. Dus we hebben een vrij brede scala van opleidingen binnen de vereniging. Een vereniging met ruim 200 man. En daar hebben we dus de handen aan vol dan. Je kan je verhaal goed houden, Ad. Jongen. Ja, dat is een goede penningmeester hoor. Heel goed. Ad,
Jij kan goed praten, maar Tom, die kan er ook wat van. Luister maar. Over zwemmen gesproken, het duurt niet zo lang meer had voordat we met z'n allen weer naar het strand gaan. Daarom vandaag in Gevaarlijk Spel een prachtige set comfortabele handdoeken voor aan het strand. Dus we kunnen weer naar Zandvoort aan de Zee. En als je je kinderkamer wilt gaan behangen, willen wij je helpen. Met het uitkiezen van dit vrolijke kinderkamerbehang. 10 rollen hebben we maar liefst met een leuk olifantenpatroon. En als je op zoek was naar een mooie autoradiocombinatie, is het vandaag je dag. Dit fraaie apparaat heeft een digitale tuner voor FM-ontvangst, 8 voorkeurszenders en een krachtige stereoversterker. Veel luisterplezier. En over luisteren gesproken, dit is de grote ruisje in Amerika. 4 super cd's in een fantastische box met uitgebreide levensbeschrijvingen en foto's van je favoriete artiesten. In dit geval hebben we voor Ad 4 schitterende cd's van niemand minder dan Barbara Streisand. Nou... Mooi toch? Ja, heerlijk. Ja. Zij luister, wat zeg je? Daar moet ik dan nog voor spelen. Ja, zeker weten. Ja. Je moet eerst een spel spelen. Zo gaat dat, want je krijgt er niet gelijk mee. Zo zijn we niet. Zij Ad, we spelen Gevaarlijk Spel. Je ziet de 4 artikelen daar op het bord staan. En daarboven hangt een kaart met een bedrag. En dat noemen wij altijd ons gevaarlijke bedrag. En wel het gevaarlijke bedrag van 127 gulden. Wat moet je nou doen om alles mee te nemen? 3 artikelen noemen die niet 127 gulden kosten. En als je dat voor elkaar krijgt, dan is alles voor jou. Ad, waar ga je mee beginnen? Wat kost er niet 127 gulden? Handdoeken. Ik begin eens eerst met het cd-pakket. Hij begint dus even met het cd-pakket. Nou, we zijn benieuwd. We vragen het aan Annabeth. Annabeth, hij zegt dat het cd-pakket niet 127 gulden kost. En dat is helemaal goed. 160. Prima. Zo. Maar nu de volgende. Ik gok op de handdoeken. Jij gokt op de handdoeken. Nou, dat vragen we even aan Evelien. Zij laat het wederom zien. De handdoeken die kosten... 107. Mooi. Nou, Ad, het beslissende antwoord. Nou wordt belangrijk. Als je het fout doet, is alles weg. Dat weet u thuis. Maar doe het goed, mag je alles meenemen. Wat kost niet, en ik herhaal, niet 127 gulden? Nou, als ik de tribune moet geloven, dan moet het de autoradio zijn. Dus ik houd op de autoradio. Nou, laten we hopen dat ze je er weer doorheen slepen, Ad. We gaan kijken. Evelien, ze zeggen dat de autoradio niet 127 gulden kost. En dat is volkomen... Juist! 315. Kijk maar, het behang kost 127. Mooi, Ad. Zo weer. Leuk. Zie je zo nog een keer. Die Ad. Nou, dat heeft u toch mooi voor elkaar. Hè? Het gaat goed vandaag. Echt een dag dat alle prijzen hier aan alle kanten om de oren vliegen. Nou, dat zien we graag. En Tom? Jazeker, Hans. En het vliegen gaat nog eventjes door. Want daar komt ze naar beneden fladderen. Duifke Renkema. Kom maar naar beneden, Duifke. En sla je slag. Dag Duifke. Goedemiddag. Wat een mooie naam, Duifke. Ja, het is een Friese naam. Ja? Ja, spreekt het eigenlijk uit als Duifke. Duifke? Ja. Oh, dan zal ik Duifke zeggen. Zeg Duifke, ben je er klaar voor? Ja hoor, helemaal. Ja. Kom je ook uit Friesland trouwens? Ja hoor. Ja. Friesland boppen? Jazeker. Ja, zeker. Goed, Duifke, jij moet als eerste bieden, daarna weer de andere 3. En 1 van jullie 4 komt zo dadelijk hier naartoe om het spel te spelen. En wel degene die het beste bod weet uit te brengen op dit artikel. Voor u is Buurspel Bru. Kijk eens naar deze leuke windmolen die je zo op een van de stoommachines kunt aansluiten... die we regelmatig voorbij zien komen in prijzenslag. Je weet niet wat je ziet met zo'n leuke windmolen. Maar wat zou de windmolen nu kosten in prijzenslag? Nou, we begeven ons richting Friesland. En vraag aan Duifke... wat ze biedt voor de windmolen. Er wordt nu ook in het Fries geadviseerd, dus dat kunnen wij hier niet volgen. Ze praten allemaal door elkaar. Even een beetje... 40 gulden. 40 gulden. Genoteerd. Irma? 29. 29. Wil? 26. 26. En Angelique? 31 gulden. 31. Sorry, 31 gulden. Nou, ik ben heel benieuwd. Wij betaalden voor die fraaie windmolen het bedrag van 47 gulden. Duifke.
Nou, heel Friesland is nu verslag. Althans het gedeelte dat hier op de tribune zit. En dat zijn er heel wat. Wat zijn dat eigenlijk voor mensen, Dufke? Het zijn allemaal toneelvrienden uit Twijzelerheide. Van de toneelvereniging. Wat? Toneelvereniging Nimmetsatis uit Twijzelerheide. Ja, ja. Spelen jullie ook in het Fries? Jazeker, ja. Wat leuk, was de laatste rol die jij vertolkt hebt? Nou, ik was nog een zielig figuur. Een zielig figuur. Maar in werkelijkheid ben je toch niet zielig? Nee hoor, integendeel. Integendeel. Hé, Dufke, nou wie je toch bent, je weet misschien Fries. Tom, onze eigen Tom Mulder, heeft Friese voorouders en die spreekt vloeiend Fries. Misschien zou jij hem even in het Fries willen vragen wat hij voor jou voor verrassingen heeft. Tom, wat haast van mij van verrassingen? Oh, Dufke, LCD-TV is nieuwe vinding. Daarom zie je hem vandaag bij 3 is te veel. Dit wonder van techniek heeft een haarscherp beeld en is perfect van kleur. Hij heeft een geheugen voor maar liefst 69 voorkeurszenders en on-screen display. De telescoopantenne zorgt ervoor dat je hem overal mee naartoe kunt nemen in Friesland. Hij is verder nog voorzien van een ingebouwde radio voor FM en middengolf en speelt op een oplaadbare accu. Is het niet wonderbaarlijk? Een schitterende LCD-TV. Ja, dat is dus zo'n kleine tv die je overal over de hele wereld kunt meenemen. En overal kun je dan maar alles zien wat je wilt. Ja, nou heeft zo'n ding een aardige prijs. Een prijskaart die bestaat uit 4 cijfers. En die 4 cijfers moet je dadelijk hier gaan invullen. En als je je afvraagt welke cijfers komen er nou voor in die prijskaart, zal ik je dat laten zien als jij met de linkerhand even de klep wilt openhouden. Dan komen in de prijskaart voor de cijfers 1, het cijfer 2, het cijfer 6... en het cijfer 8. Om het je moeilijk te maken, want zo zijn we, gooien we er 3 kruisen bij. En de cijfers en de kruisen schudden we door elkaar. Nou, wat gaat er nou gebeuren? Met gesloten ogen haal je met je linkerhand de schijf eruit. Is het een cijfer, moet je zeggen op welke plaats in de prijskaart dat cijfer moet komen te staan. Zeg je het goed, dan ligt het cijfer in één keer op. Zeg je het fout, doen we de schijf terug in de zak. Maar denk eraan, er zitten ook 3 kruisen in. En 3 maal een kruis gepakt betekent einde van het verhaal. Dufke, sluit de ogen. Tast met de linkerhand in de zak en pak een schijf. En het liefst een met een cijfer. En ze pakt een kruis. Nee, Dufke, dat is dus niet de bedoeling. Maak het, vertel het om één keer. Geen kruisen, hè? Schijven met cijfers moet je eruit halen. Kom op, sluit de ogen. En oh, goeie, daar gaat hij al. En nou komt er een... Oeh, dat is niet de bedoeling, zeg. Ja, het enige voordeel is dat er nu nog maar 1 kruis in de zak zit en 4 cijfers. Nou, dan moet het toch wel heel erg bond zijn worden als je er weer een kruis uithaalt. Dat ga je ons niet aandoen, Dufke. Kom op. Ogen dicht. Gaat-ie. Ze tast en ze pakt gelukkig hè, een cijfer. Het cijfer 2. Maar nou de vraag, waar komt die 2 te staan? Op de eerste. Op de eerste plaats. Ja, zij zegt op de eerste plaats. Klopt dat? Nee. Onthoud, Dufke, onthoud dat de 2 niet op de eerste plaats staat. En dan gaat hij, u mag het nog een keer proberen. En ze grabbelt en graait wederom. En ze pakt een cijfer 6. Waar staat de 6? Derde plaats. Derde plaats, staat de 6 op de derde plaats. Oei. Onthoud ook dat de 6 niet op de derde plaats staat. En je mag het nog een keer proberen. Hé, nou wordt spannend, zeg. Tjonge, jonge. Hè. Ja hoor, het cijfer 8. Waar gaan we die 8 neerzetten? De derde plaats. Derde plaats, staat de 8 op de derde plaats? Ja. Hè, gelukkig. Nou, 1 cijfer op zijn plek en nu de andere ook nog even. Kom op Dufke, nu gaan we in een tempo gewoon die cijfers op de goede plek zetten. Daar komen ze al. Daar is het cijfer 1. Op de eerste plaats. Staat de 1 op de eerste plaats? Ja! Kijk, zo gaat hij goed. Kom op, Dufke. Ogen dicht, daar gaan we weer. Dufke fladdert met haar handen door de zak. Pakt er een schijf uit met het cijfer 2. Op de vierde plaats. Vierde plaats. Staat de 2 op de vierde plaats? Nee, staat niet op de vierde plaats. Gooien we hem terug. Nog een keer. Geen kruis, hè? Alsjeblieft niet. Nou, ik moet er ook niet over praten. Oh, daar is hij weer, de 2. Dan moet hij op de tweede plaats. Klopt dat? Tuurlijk klopt dat. Nou, de laatste, Dufke, luister. Ho, wacht even. Rustig nou. Want in de zak nog 1 kruis en 1 cijfer. Pak je het kruis, is het fout en is het spel afgelopen. Pak je het cijfer, staat het automatisch op de goede plaats. Tromgeroffel vanaf de tribune, hoor maar. Daar gaat hij, Dufke. En
ze pakt een cijfer. Heel goed. En dat komt op de laatste plaats te staan. Mooi, Diefke. Tot zo. Ik zie je dadelijk weer. Nou, die Diefke heeft het mooi voor elkaar. Terwijl zij er ook al met de hoofdprijs vandoor is, gaan wij alweer draaien aan het rad. En oh, dat wordt weer spannend. De allereerste die hier het geluk gaat beproeven, dat is Ad. Dus, beste Ad, als je zover bent, zou ik willen zeggen, kom er maar bij. Zo, Ad. Hier is het rad. Ik zou zeggen, zet je hand op die rand en geef een gelukkige draai. Zal ik het eens proberen? Oh, je kan het vast. Daar gaat hij al. En de eerste draai van Ad levert op. 80 punten. Wat doe je? Ik denk dat het een heel mooi nummer is. Laten we daar maar eens even blijven wachten. Oké, mag jij met Evelien mee naar het erepodium, Ad? En gaan wij kijken wat ons Diefke ervan gaat maken. Diefke, komt er maar bij. Zo, nou is het aan jou, Diefke. Ja, nou spannend hoor. Dat dacht ik, hè. Ja, ze zeggen altijd dat de Friezen altijd heel rustig zijn, hè. Maar moet je eens even horen, als ze jou gaan aanmoedigen, dan breken ze de tribune af. Zeker weten. Ga je gang. Diefke, stoppen of doordraaien? Stoppen. Stoppen. Dan mag Diefke naar het erepodium. Nou, dan wordt het moeilijk voor Corrie. Corrie, kom er maar bij. Tja, Corrie. Diefke staat nu al op 85 en daar moet je boven draaien. Wat zeg je? Dat is al hoog, ja. Ja, maar je hebt toch ook genoeg fans om je aan te moedigen? We proberen het, hè. Ja, nou, kom op. Handen op de rand, flinke draai. Wacht even. Pak maar de bovenste rand, dan kun je meer kracht zetten. Corrie levert haar op 20 punten. Niet genoeg, maar je mag nog een keer draaien. En de tweede draai tellen we op bij de 20 die Corrie al heeft. Corrie had 20 en we tellen erbij 95 over de 100. Jammer, Corrie, maar ik vond het leuk dat je erbij was. Ik hoop dat jij het ook leuk vond. Dankjewel. Corrie, tot ziens. Diefke, fladder met mij mee. Diefke gaat naar de finale. En voordat zij gaat bieden op de winkel, mag ik haar al een klein cadeautje aanbieden. Want je krijgt van ons sowieso al 5 cd's die je zelf mag kiezen uit de schitterende prijzenslag cd-serie. Alsjeblieft. Maar nu ga je bieden op de winkel? Te hoog bieden is fout. Een stukje naar beneden mag je ernaast zitten. Onze Marcia, zij is er weer bij. En ze heeft 9 kaartjes meegenomen met bedragen van 500 tot en met 2500 gulden. Welk nummer brengt jouw geluk? Denk je? Ik heb mijn zoon beloofd dat als ik hier zou komen te staan, zou ik nummer 6 kiezen. Nou, laten we eens kijken wat dat oplevert. Ik ben heel benieuwd, hoor. Het levert je op 1500 gulden. Zo, hé, hey. Geluksvogel dat je bent. Geluksvogel. Zet duifje, luister. Je mag gaan bieden op de winkel. Ben je benieuwd wat erin staat? Ja, inderdaad. Nou, we gaan het gauw aan Tom vragen. Beste Tom, zou jij aan ons Diefke kunnen vertellen wat er allemaal achter die deuren staat opgesteld? Zeker, Hans. De grote mummelprijsfinale. Diefke, kijk toch eens hier. Deze slag gaat zomaar je huis opnieuw inrichten met, echt waar, leren meubelen van de soepelste kwaliteit. Dat zal een wereld van verschil zijn. We beginnen bij die schitterende set van een 2- en een 3-sitsbank volgens de laatste ontwerpen en in een prachtige mintgroene eigentijdse kleur. De hoofdsteunen van deze schitterende banken zijn helemaal instelbaar. En let eens op die prachtige bijpassende tv-fauteuil waarin je onvermoeid 24 uur per dag naar RTL 4 kunt kijken. We besluiten deze prachtige eindprijs vandaag met zo'n ouderwetse, maar toch moderne, zogenaamde poef. Deze echte fraaie zitcombinatie is voor deze kandidaten als ze de prijs raadt. Veel succes, Diefke. Ja, dat is niet mis. Vond je het mooi wat er in de winkel stond? Ja, heel mooi. Ja, bijzonder mooie kleur.
ja. Ja. Nou, misschien kunnen ze je allemaal goed adviseren. Wat ga je bieden? Ik denk van 7000 gulden. 7000 gulden. Eenmaal. 7000 gulden. Andermaal. 7000 gulden. 7000 gulden. Voor? Kocht. Oké. Ze bleef twijfelen tot het laatste moment. Met haar marge van 1500 biedt zij het bedrag van 7000 gulden. En wij betaalden het bedrag van... Oei, 9700 nog wat gulden. Ja, dat verschil is helaas wat te groot. Hé, hey, dat is ontzettend jammer, maar niks aan te doen. Nee hoor. Ik hoop dat je het leuk vond om bij ons te zijn. Inderdaad, het is heel leuk om mee te doen. Ik wens je nog veel succes met toneelspelen. Leuk dat jij er was. Leuk dat iedereen hier in de zaal er was. U thuis, heel erg bedankt voor het kijken. Wij zien elkaar snel weer. Gewoon bij de volgende aflevering van Prijzenslag. Tot dan allemaal. Dag.